Nederlandse gesprekken in het museum. Vragen naar openingstijden. Dutch conversations at the museum. Asking about opening hours. Hallo, lieve Nederlandse leerling. Hello, dear Dutch learner. Laten we samen een verhaal lezen. Let's read a story together. In dit verhaal oefen je openingstijden vragen. In this story you'll practice asking about opening hours. En antwoorden geven in het Nederlands. And giving answers in Dutch. De titel van dit verhaal is... The title of this story is... Corrie en Anna vragen naar de openingstijden. Corrie and Anna ask about the opening hours. Laten we beginnen. Let's begin. Corrie staat bij het museum. Corrie is standing by the museum. Anna draagt een rode jas. Anna is wearing a red coat. De klok wijst 8 uur. The clock shows 8 o'clock. Corrie kijkt naar de deur. Corrie looks at the door. Anna ziet een gesloten bord. Anna sees a closed sign. Corrie vraagt Anna om hulp. Corrie asks Anna for help. Anna glimlacht naar Corrie. Anna smiles at Corrie. Corrie zegt, wanneer open? Corrie says, when does it open? Anna wijst naar de ingang. Anna points to the entrance. De balie is nog leeg. The desk is still empty. Corrie ziet een klein klokje. Corrie sees a small clock. Anna telt 3 posters. Anna counts 3 posters. Corrie leest het open bord. Corrie reads the open sign. Anna hoort zachte voetstappen. Anna hears soft footsteps. Een man komt naar buiten. A man comes outside. Corrie zegt vriendelijk, goedemorgen. Corrie says kindly, good morning. Anna zwaait met haar hand. Anna waves her hand. Corrie vraagt, hoe laat open? Corrie asks, what time does it open? Anna luistert heel goed. Anna listens very carefully. De man kijkt naar Anna. The man looks at Anna. Hij draagt een blauw vest. He is wearing a blue vest. Corrie wacht naast de paal. Corrie waits beside the pole. Anna wijst naar haar horloge. Anna points to her watch. De man lacht even. The man laughs a little. Hij zegt, om 10 uur. He says, at 10 o'clock. Corrie knikt snel naar Anna. Corrie nods quickly at Anna. Anna zegt, dat is vroeg. Anna says, that is early. Corrie kijkt naar de regen. Corrie looks at the rain. Een grijze wolk drijft boven. A grey cloud floats above. Anna houdt haar tas vast. Anna holds her bag. Corrie vraagt, ook op maandag? Corrie asks, also on Monday? Anna telt met haar vingers. Anna counts on her fingers. De man zegt, ja, maandag. The man says, yes, Monday. Hij opent om 11 uur. He opens at 11 o'clock. Corrie schrijft 11 uur op. Corrie writes 11 o'clock down. Anna zegt, dat onthouden wij. Anna says, we will remember that. Corrie glimlacht breed. Corrie smiles broadly. De deur piept zacht. The door squeaks softly. Anna zegt, nog wachten. Anna says, wait a bit longer. Corrie wijst naar een bank. Corrie points to a bench. Ze gaan daar zitten. They go sit there. Anna pakt een broodje. Anna takes a sandwich. Corrie pakt 2 appels. Corrie takes 2 apples. De appels zijn rood. The apples are red. Anna lacht om Corrie. Anna laughs at Corrie. Corrie zegt, geen koffie. Corrie says, no coffee. Anna wijst naar de kiosk. Anna points to the kiosk. Daar staat een kleine kopje. There is a small cup there. Corrie koopt 1 koffie. Corrie buys 1 coffee. Anna koopt ook 1 thee. Anna buys 1 tea too. De man geeft wisselgeld. The man gives change. Corrie zegt 5 euro. Corrie says 5 euro's. Anna lacht hardop. Anna laughs out loud. De man knikt vriendelijk. The man nods kindly. Hij zegt nee, gratis. He says no, free. Corrie kijkt heel verbaasd. Corrie looks very surprised. Anna zegt, dat is fijn. Anna says, that is nice.
De regen stopt eindelijk. The rain finally stops. Corrie ziet blauwe lucht. Corrie sees blue sky. Anna zegt, nu naar binnen. Anna says, now inside. Corrie volgt haar snel. Corrie follows her quickly. De hal ruikt naar hout. The hall smells like wood. Een dame draagt een bril. A lady wears glasses. Corrie zegt, goedemiddag. Corrie says, good afternoon. Anna wijst naar de kaart. Anna points to the map. De dame lacht zacht. The lady laughs softly. Zij zegt, welkom binnen. She says, welcome inside. Corrie kijkt naar de uurwerken. Corrie looks at the clocks. Anna wijst naar 3 zalen. Anna points to 3 halls. Corrie zegt, deze is mooi. Corrie says, this one is beautiful. Anna ziet een groot schilderij. Anna sees a large painting. Er hangt een blauwe boot. A blue boat hangs there. Corrie telt 4 vissen. Corrie counts 4 fish. Anna zegt, kijk die vissen. Anna says, look at those fish. Corrie lacht om de snor. Corrie laughs at the mustache. Het beeld draagt een snor. The statue wears a mustache. Anna fluistert, heel gek. Anna whispers, very strange. Corrie knikt en wijst verder. Corrie nods and points ahead. De volgende zaal is stil. The next hall is quiet. Anna ziet 3 oude stoelen. Anna sees 3 old chairs. Corrie vraagt, open tot 5? Corrie asks, open until 5? Anna rekent snel in haar hoofd. Anna quickly calculates in her head. De dame zegt, tot 5. The lady says, until 5. Corrie zegt, dan genoeg tijd. Corrie says, then enough time. Anna wijst naar een klok. Anna points to a clock. De wijzer staat op 1. The hand points to 1. Corrie zegt, we zijn vroeg. Corrie says, we are early. Anna lacht om hun schoenen. Anna laughs at their shoes. Corrie draagt zwarte schoenen. Corrie wears black shoes. Anna draagt witte schoenen. Anna wears white shoes. De dame geeft 2 tickets. The lady gives 2 tickets. Corrie bedankt haar vriendelijk. Corrie thanks her kindly. Anna zegt, bedankt mevrouw. Anna says, thank you madame. Ze lopen naar de trap. They walk to the stairs. Corrie telt 12 treden. Corrie counts 12 steps. Anna houdt de leuning vast. Anna holds the railing. Boven ruiken zij verf. Upstairs they smell paint. Corrie ziet 5 kleine potten. Corrie sees 5 small pots. Anna zegt, mooie kleuren hier. Anna says, beautiful colors here. Corrie wijst naar rood en geel. Corrie points to red and yellow. Anna tekent een kleine cirkel. Anna draws a small circle. De cirkel lijkt op de maan. The circle looks like the moon. Corrie glimlacht naar de gids. Corrie smiles at the guide. Anna vraagt, ook morgen open? Anna asks, open tomorrow too? De gids zegt, ja zeker. The guide says, yes, certainly. Corrie schrijft morgen 9 uur. Corrie writes tomorrow at 9 o'clock. Anna zegt, nog vroeger dus. Anna says, even earlier then. Ze lachen samen zacht. They laugh softly together. Corrie hoort een bel. Corrie hears a bell. Anna ziet de museumwinkel. Anna sees the museum shop. Corrie koopt een kaart. Corrie buys a card. Anna koopt een potlood. Anna buys a pencil. De kaart toont blauwe bruggen. The card shows blue bridges. Het potlood is heel geel. The pencil is very yellow. Corrie zegt, leuk souvenir. Corrie says, nice souvenir. Anna knikt en glimlacht breed. Anna nods and smiles broadly. De middag wordt langzaam druk. The afternoon becomes busy slowly. 3 kinderen rennen langs. 3 children run past. Corrie stapt een beetje opzij. Corrie steps a little aside. Anna zegt, geen botsing vandaag. Anna says, no crash today. Corrie lacht om haar grap. Corrie laughs at her joke. De klokken tikken rustig door. The clocks tick on calmly. Anna vraagt, hoe laat nu? Anna asks, what time is it now?
Corrie kijkt naar haar horloge. Corrie looks at her watch. Zij zegt 1:30. She says 1:30. Anna knijpt haar ogen samen. Anna squints. Corrie zegt nog lang open. Corrie says open for a long time. Anna zegt dat is fijn. Anna says that is nice. Ze lopen naar buiten. They walk outside. De lucht ruikt naar regen. The air smells like rain. Corrie opent haar paraplu. Corrie opens her umbrella. Anna heeft geen paraplu. Anna has no umbrella. Corrie deelt haar paraplu. Corrie shares her umbrella. Anna zegt dankjewel. Anna says thank you. Samen lopen zij naar huis. Together they walk home. Corrie draagt de kaart. Corrie carries the card. Anna draagt het potlood. Anna carries the pencil. De straat glanst nat. The street looks wet. Corrie zegt we weten het. Corrie says we know it. Anna zegt open om 10. Anna says open at 10. Corrie zegt maandag 11 uur. Corrie says Monday at 11. Anna zegt tot 5 uur. Anna says until 5 o'clock. Corrie knikt in de regen. Corrie nods in the rain. Anna lacht weer vrolijk. Anna laughs cheerfully again. De paraplu tikt op straat. The umbrella taps on the street. Corrie ziet het thuispoort. Corrie sees the home sign. Anna zet de kaart neer. Anna puts the card down. Corrie zegt goed geleerd vandaag. Corrie says learned well today. Anna antwoordt heel goed, Corrie. Anna answers very good, Corrie. De zon zakt achter huizen. The sun sets behind houses. Morgen vragen zij het weer. Tomorrow they will ask again. Corrie legt de kaart weg. Corrie puts the card away. Anna hangt haar jas op. Anna hangs up her coat. Samen slapen zij vroeg. Together they sleep early. Woorden om te onthouden. Words to remember. Openingstijden. Opening hours. Museum. Museum. Ingang. Entrance. Deur. Net. Door. Klok. Klok. Balie. Desk. Kaart. Map. Gids. Guide. Guide. Open. Open. Gesloten. Closed. Vroeg. Early. Laat. Late. Uur. O'clock. Morgen. Tomorrow. Zet. Maandag. Monday. 5. 5. Paraplu. Umbrella. Regen. Rain. Heb je je geabonneerd op het kanaal? Have you subscribed to the channel? Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende video. Thank you for watching. See you in the next video.